wij zouden heel graag onze musical in de Maaspoort uitvoeren. Niet alleen omdat het super tof lijkt om op zo'n groot podium te zingen, maar ook omdat het niet past in onze eigen school. Want we hebben niet 1, niet 2, Maar niet 3, maar 4 groepen 8. Ik heb gehoord Dat de Koperwiek in de Maaspoort mag optreden. We zijn een unieke lichting, want we hebben namelijk 4 groepen 8. Maar ook omdat we 102 leerlingen hebben. Het zou dus extra speciaal zijn als we dit schooljaar kunnen afsluiten met een grote voorstelling. En die zaal krijgen we makkelijk vol met al onze fans. Wij zijn groep 8! Tussen al deze kinderen zit natuurlijk heel veel talent. This car is automatic. It's systematic. It's hydromatic. Why degrees to lightning? We'll get some overhead lifters and 4-barrel quads, oh yeah. Keep talking, won't keep talking. Fuel injection cut up in chrome. Wie ben ik, zeg me wie is zij die ik zie? Never find someone like you. Juffen zijn natuurlijk ook super enthousiast.